Een e-mail kan om diverse redenen niet bij de ontvangende server afgeleverd worden. Als een bericht niet afgeleverd kan worden, krijgen we van de ontvangende server een bericht terug. Dat bericht noemen we een bounce. Binnen de contactpersonen-database kun je bounces bekijken en waar nodig aanpassen. Voor de reputatie van jullie domein en onze server is het belangrijk om de bounces structureel aan te passen. Nu hoor ik je denken, maar Kim, hoe doe ik dat dan? Ik leg het je graag uit in deze video. De bounces bekijken we in de manager. Dan gaan we naar de communicatiecockpit en dan gaan we naar de contactpersonen tab. We gaan naar de tab bounces. In het bounce overzicht zie je alle berichten die wij hebben ontvangen van de ontvangende server, waarom een bericht niet afgeleverd kan worden. Dus als we de eerste bounce openen, dan zie je hier eigenlijk in dit overzicht aan de linkerkant het type bounce. Via het oogje kan je dan het type bounce bekijken. Klikken we op het oogje. Hieronder kan je zien wat de reden is waarom het bericht niet is afgeleverd. Dus we lezen hier dat het mailaccount niet bestaat. En dan vraag ik me af, wat is er dan verkeerd? Dus ik heb hier een typfout gemaakt. Ik heb het mailadres nu aangepast. Klikken we weer op opslaan. Vervolgens kunnen we dan op de archiveerbutton klikken om dit mailadres te verwijderen. Want we hebben natuurlijk het juiste e-mailadres toegevoegd. En dan is deze bounce ook opgeschoond. Als we de volgende bounce openen, dan zien we gelijk eigenlijk al aan de kant van de database dat het mailadres eigenlijk nergens meer naar voren komt. In principe helemaal top, want dan kunnen we hem gelijk archiveren, is er ook geen actie meer voor nodig. Als we de volgende bounce gaan openen, dan zien we dat die nog in de database staat. Dus even belangrijk om te kijken waarom het bericht is gebounced. En dan zien we hier in de melding staan, relay access denied. Dat wil dus zeggen dat we geen toegang hebben gekregen van de ontvanger om te mailen. Dus mijn advies zou zijn om dit mailadres gewoon lekker te verwijderen, zodat we daar niet meer naar kunnen mailen. We openen dus weer het tabblad en dan kunnen we hier weer kiezen om de bounce te verwijderen. Dit tabblad kunnen we dus weer sluiten. Klikken we op de ververs button, zodat het systeem kan registreren of dat het mailadres succesvol is verwijderd. En dan klikken we deze weer op archiveren. Als we deze bounce bekijken, dan zien we gelijk eigenlijk al dat de mailbox vol is, dus dat het bericht niet afgeleverd kan worden. We gaan deze bounce dus archiveren, want het kan natuurlijk zijn dat iemand zijn mailbox tijdelijk vol is en hem later heeft opgeschoond. Dus laten we zeggen dat we deze even gaan archiveren en kijken of dat die volgende bounce weer wordt gebounced, dan kunnen we hem altijd nog verwijderen. Als we de volgende bounce beopenen, dan zien we gelijk eigenlijk weer dat het mailadres nergens meer naar voren komt. Dus ook deze kunnen we netjes archiveren. Als de bounce-lijst helemaal is opgeschoond en alle contactpersonen zijn bewerkt of zijn gearchiveerd, dan zijn we klaar voor een nieuwe mailing. Heb je nog vragen over een bounce? Of heb je een e-mailadres die onterecht is gebounced? Neem dan contact met mij op via support@intermix.nl of bel naar 0184 433017.